Als Nederland een verhaal is, dan zou eigenlijk de afsluitdijk de samenvatting zijn. En dit jaar wordt onze grande dame van de waterkeringen 87 jaar. Bij een tasspraak en het symbolisch loeken van de eerste stien uit de Oosterdijk joeg de minister van de Moon het start zijn van de werkzaamheden onder de dijk. Het is een bijzonder verhaal met de nieuwe Oosterdijk. De Oosterdijk heeft voor 449 miljoen uit de kop, maar voor de oude, heel slieten bregen hierachter is nog geen geld. En die bregen is steuringsgevoelig. En ik voor het breder meidje van de sluis hier in de Oosterdijk had de minister nog geen geld beschikbaar. Dat er geen geld is voor de bregen en de sluis is opvallend. De kosten van de werkzaamheden worden op dit tijd namelijk 80 miljoen euro leger ingeschaald als er op de begrutting staat. En dus het reëel toerzoen je zitten. Nou, die projecten kun je niet aan elkaar koppelen. En we moeten ook eerst nog wel zien of er wel geld overblijft. Dus daar moet je nooit op vooruit lopen bij zo'n langjarig project. En over Kornwerderzand, over de sluis, daar zijn we nog in gesprek met de regio om te kijken wat zij ervoor over hebben, wat wij ervoor over hebben. Er wordt nog aan gerekend en gedaan, dus daar gaan we het gesprek nog verder over voeren. Van Utah is de Oosterdijk dus ook dicht voor fietsers en kuierders. Maar om haar te meer te komen, zal Rijkswaterstaat nevens de minister toch nog importeren om te zien of de bijgelijkziende vakanties, natuurlijk stilheid, toch mogelijk is om de Oosterdijk voor fietsers en kuierders te openen. Maar ja, het is ontzettend moeilijk, want iedereen kan ook zien, je hebt geen uitwijkruimte wat je natuurlijk op het land wel hebt. En de veiligheid staat voorop. Dus ja, we gaan kijken wat er mogelijk is, maar ja, dat moeten we even afwachten.